De loodsen van de haven van Haas en de Eemshaven in Greensland krijgt heel die drokker. Zo'n 4000 skippen in het jaar komen naar beide havens staan. Op het stuit wordt een grutpad van de verouderde vloot van het loodswezen vervangen. 8 nieuwe skippen worden er gebouwd bij Barkmeijer in Stroobos. Daarbij binnen 24 talleveranciers belutsen een miljoenenproject en een bopperslag voor de noordelijke skipsbouw. De aluminium loodsboten binnen een hele verbetering bij het vlot en veilig afzetten van de loodsen. Ik vind de zichtlijn enorm verbeterd als we hier over het schip heen zijn. Dan kan je vanuit deze cockpit kan je eigenlijk alles hoe zien. Dus zowel in het verkeer als als je langs zij een schip komt om de loods uit te zetten. Dat is een grote verbetering. En het is, voor de rest is het gewoon een technisch zeer betrouwbaar schip. Die in dit geval ik in ijs varen kan. We hebben de laatste paar winters wat ijs gehad. En dan huren we een sleeboot in. Ja, dat gaat ook goed. Maar we willen het liever in eigen hand houden. Hè. We bijvoorbeeld met een sleeboot, die mag dan niet buiten komen. Dus het laatste stuk op zee, ja, dat is dan een wit gebied. En met dit schip kunnen wij ook gewoon op zee komen. Erika Terpstra en Marianne Timmer dopen vanmiddag de 2 nijste loodsboten, de Lynx en de Hercules. Kom op! De laatste had als listplak Haas. De haven, en dus ook de loodsen, had een skoft minder druk aan. Maar vanwege de crisis wie de onvier van Gwot inzakken. Maar er liep het weer groei aan te komen. Zo binnen de hege verwachtings van de nieuwe eigenaar van skipswerf Volharding. Tekla Bodewes, in 2011 nog Nederlandse zakenvrouw van het jaar, wilde daar wel los met het bouwen van grote skippen van 120 meter lang en 20 meter breed. Van casco tot aanbouw. Het is zelfs zo dat ook wat betreft reparatie, maar ook wat betreft opdracht, missen wij opdracht omdat de klanten van ons net iets breder moeten, net iets dieper gaan. En ja, op een gegeven moment loop je tegen beperkingen aan, terwijl het de grap is dat we echt een hele volle orderportefeuille hebben, ook voor Meppel. Bodewes had nog een concrete opdrachten klaarlezen voor skippen die in Zuid-Amerika varen matten. De verwachting is dat er daar toch extra werkgelegenheid bij komt voor de werf in Haas.